Minister Rabin Parmisser van het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij, LVV, heeft de vicepresident van Kirloskar Brothers Limited, Santosh Kulkarni, ontvangen. Hij is leverancier van 19 waterpompen. Middels het installeren van de pompen zal voorzien worden in een goede afwatering. Dit zal erin resulteren dat de landbouwgebieden beschermd worden tegen wateroverlast. Met de vertegenwoordiging van KBL is afgestemd over de status van het project en de leveringsperiode van de pompen. Kulkarni geeft aan dat het bedrijf groen licht nodig heeft van het ministerie om over te gaan tot de verscheping van de waterpompen. Minister Parmisser deelde de vertegenwoordiger mee hem spoedig hierover op de hoogte te stellen. NV Syntec is aangetrokken als raadgevend ingenieurbureau voor het uitvoeren van diverse werkzaamheden, waaronder de voorbereiding en directievoering bij het leveren en installeren van de pompen in Suriname. Daarnaast zal ook voorkomen worden dat onder andere zoutwater de landbouwgebieden binnendringt. Uiteindelijk zal het resulteren in productieverhoging als ook efficiënt watergebruik, kwaliteitsverbetering en voedselzekerheid. De pompen zullen worden geïnstalleerd in de districten Saramaka, Wanica en Nikeri. De bewindsman geeft aan dat hij zoveel als mogelijk de rijstsector wil ondersteunen, zodat de productie als ook de kwaliteit verder kan worden verhoogd.